Martine Dietz is wurg maar voldien. 10 dagen lang had ze de zwier omstandigheden met fjouwe speurhoen van het saneerde psychisch ziekteam naar dodelijke slachtoffers zocht. Een ongrijpende ondervinding. Een enorme ravage, echt een enorme ravage. Verschrikkelijk veel hout, ontzettend veel hout met spijkers, serviesgoed, bestek, kleding, speelgoed van kinderen, schepen die tegen een huis aangeparkeerd staan, huizen die op z'n kop tussen andere huizen in staan waar weer een auto in gespoeld is. Als je daarbij stil gaat staan, dan zijn er zoveel dingen zo absurd. Hoeveel deden mensen hem voelen? We hebben uiteindelijk om en nabij de 60 plaatsen gemarkeerd waar lichamen zich onder bevinden. En er zijn voor ons vertrek zijn er in ieder geval 15 lichamen al geborgen. Maar als je dan voor de eerste keer zo'n lichaam ontdekken, schrik je dan net? Ja, voor mij was het de eerste keer, dus je staat wel even te kijken. Maar tegelijkertijd ben je eigenlijk ook wel heel blij, omdat je en voor de mensen iets kan betekenen. En de honden leveren goed werk, daar waar je voor komt. Gebeurt dus ook. Hoenden en bugelierders winnen dag en nacht in het spier om het werk uitvieren te kennen. Om de dreigende kerenramp of radioactieve besmetting hadden hulpverleners haar net bot druk maken. We hebben onze jodiumcapsules geslikt 's ochtends. En ja, als je daar eenmaal bent kun je er toch niet zo heel veel meer aan doen. Het enige wat het was geweest, dat als de boel was ontploft, dan hadden we daar niet weggekund. Dat was wel vervelend geweest natuurlijk. Maar de mensen daar in het gebied zijn er ook helemaal niet mee bezig. Die zijn met hun eigen persoonlijke drama bezig. En dan is die kerncentrale een ver van mijn bedshow.